Afgelopen weekend was alweer de 29e editie van Zomapop in OJC Wajang in Oerlo. Het festival had ook dit jaar weer een gevarieerde line-up met een breed spectrum aan muzieksmaken en een combinatie van goede lokale en nationale artiesten. Ja, Zomapop is eigenlijk een laagdrempelig festival voor de jeugd uit de regio eigenlijk. Dus voornamelijk gemeente Horst, gemeente Venray. En wij hebben meer een doelgroep van de jongeren tussen pakweg 15, 16 en 25 jaar. En daar willen we echt, die willen we echt binnenkrijgen. En hoe zien wij onszelf eigenlijk? Wij profileren ons eigenlijk als een laagdrempelig festival waar regionale talenten kans krijgt, maar waar ook ieder jaar een grote act staat, zeg maar. De meest bijzondere artiest van de avond is toch wel de uit Veulen afkomstige singer-songwriter Stef Klassens. Voor wie zijn jullie hier? Stef! We zijn al hier voor Stef Klassens. Stef is wel heel leuk, maar eigenlijk iedereen. Niet vanwege zijn entree voor Zomapop, want in 2013 gaf hij al een veelbelovend visitekaartje af op het festival. Wel is zijn groei en ontwikkeling als muzikant bijzonder te noemen. Stond Stef vorig jaar nog als lokaal talent op het podium van Zomapop? Dit jaar is hij de glansrijke winnaar van het tv-programma De Beste Singer-Songwriter van Nederland. En dat heeft veel invloed op hem gehad. Eigenlijk is alles veranderd, want mijn hele leven staat nu op mijn kop. Het gaat eigenlijk alleen maar om het spelen en het muziek maken. En eerst was het ook muziek maken, maar vooral ook lesgeven. En ja, nu is het echt vooral gefocust op mijn eigen carrière. Ja. Dus bijna alles is veranderd. Want hoe heb jij jouw deelname ervaren? Ik twijfelde eerst heel erg of ik wel mee wilde doen. Want ik heb me in het eerste jaar opgegeven en toen heb ik op het laatste moment gezegd, nou, dat ga ik niet doen. Maar toen ben ik toch overtuigd door Nielson en dat heeft mij heel veel gebracht. Dus ik denk dat die deelname, het was vooral heel veel dingen leren en veel schrijven. En dat heeft me wel tot een niveau gebracht waar ik nu ben, zeg maar. Stef heeft inmiddels onder andere op het Siget en Songbird Festival gestaan en verzorgt de voorprogramma's van Jacqueline Govaert. Ondanks zijn succes blijft het nog steeds draaien om zijn teksten en muziek. Ik denk dat ik het meest bijzondere vind wanneer iemand naar me toe komt van hey, dit liedje dat heeft me zo erg geraakt. Of weet je wel, altijd een babbeltje, maar ik praat heel graag over muziek met anderen en wat ik allemaal wil gaan doen en zo. Dus dat vind ik het mooiste. Ieder festival heeft weer iets anders. En de een festival heeft toffe publiek, andere heeft er gewoon een hele vette stage. En dat is gewoon, dat verschilt iedere keer. Maar ik vind het wel belangrijk dat ik gewoon, maakt niet uit hoeveel man daar staan, weet je. Al staan er 10 man, maar als ze het allemaal te gek vinden, dan ben ik al blij. Hij was vorig jaar nog een opkomende act. Dit jaar staat hij er als headliner. Ik ben ook benieuwd of er, want het is eigenlijk de eerste keer dat ik na de finale hier in de buurt speel. Of er veel publiek zal zijn. Afgelopen maandag kwam Stef zijn nieuwe single Safe & Sound uit. Ik vind het heel spannend, want je weet niet, weet je wel, voor hetzelfde geld draaien ze het 1 keer en is het klaar. Maar het kan ook juist uit de hand lopen, net zoals met Dotan. Dat is echt gigantisch uit de hand gelopen. Maar ik denk in het voorjaar dat er een album komt, of een EP, daar twijfel ik niet over. Maar ik denk een album, dat is toch de droom van iedere muzikant. En dan heel veel spelen. Mijn eigen clubtour komt eraan vanaf 21 november. Dus er komt nog veel om mijn pad. Ook de organisatie is positief te spreken over het succes van Stef. Ja, helemaal top natuurlijk. We hebben het eigenlijk met grote aandacht gevolgd. Zeker waar. We hadden geluk gehad dat we al vroeg konden boeken. En we hebben echt gevolgd gedurende dat programma. En echt met de hoop van we gunnen het je echt, Stef. Je hebt vorig jaar je waarde al bewezen voor ons. Maar het is fijn dat heel Nederlandse waal nou ook wat heeft. Dankjewel.